Een kijkje achter de schermen bij Vogelrok. We kunnen eindelijk zien hoe de baan eruit ziet. Ook wordt er keihard gewerkt bij Dans Macabre en brengt de Efteling 7 pins uit. Alleen, je weet niet zo goed welke. Dit alles en nog veel meer in deze video, dus blijf zeker kijken. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Mijn naam is Niels, ik neem je wekelijks mee door de Efteling. Ik laat je alles zien wat hier gebeurt. En we gaan weer een hoop toffe dingen doen deze week. Ik had het net al verteld, maar daar ga ik het allemaal straks over hebben. Want ik begin eventjes met een andere mededeling. Want vorige week had ik het al vermeld. We hebben een nieuw logo, nieuwe huisstijl. En het hele kanaal is helemaal gerebrand. En daar zijn we heel erg trots op. En mede hierdoor komt er dus ook een speciale Niels Kooijman pin uit. Deze komt op 29 oktober uit op de Efteling en Anderpiek verzamelbeurs. Waar dit is, wanneer dit is, ga ik je allemaal straks vertellen. Maar houd het zeker in de gaten, want de oplage is gelimiteerd. Dus wees er snel bij. We gaan het eerst over de Efteling hebben, want bij de Efteling hebben ze ook nieuwe merchandise, waaronder nieuwe kerstballen. Ja, ze zijn er vroeg bij dit jaar, maar ze hebben nieuwe kerstballen van Yoki. Een set van 3 en eentje los. Deze kun je halen bij bijvoorbeeld de Eftelingen. De set van 3 kost €12,50 en de losse kerstbal kost €6. En je kan ze ook van de voorgaande jaren ook allemaal halen bij de Eftelingen, want heel schapvol, allemaal kerstballen. Leuk! Lopen we door en dan komen we bij de heg aan. Heg aan? Ja, bij de toiletten staat tegenwoordig een heg. Een beetje mooi afgescheiden, ja, het ziet er gewoon wat beter uit zo. En ook gaan we een kijkje nemen bij Efteling Grand Hotel. Daar gebeurt nog steeds niet heel veel, maar er is wel wat meer te doen dan dat er voorheen was. Want er worden steeds meer dingen geleverd. Zo zijn de afgelopen week betonnen delen geleverd en zien we ook nog meer bouwmateriaal staan op de bouwplaats. Dus ja, het is wel meer dan dat het was en ik hoop dat er nog veel meer gaat komen natuurlijk. Maar vooralsnog is dit het even helaas. Gaan we door en dan gaan we dus even een kijkje nemen bij het mysterie rondom de wc-bordjes. Want op de Paroespromenade staan natuurlijk nieuwe palen en daar zitten nu eindelijk wc-bordjes aan. Dat heeft een tijdje geduurd, maar die wijzen allemaal een hele andere kant op. Je zou zeggen ze gaan naar Fabula, want ze staan er recht tegenover. Maar nee, ze verwijzen helemaal naar de ingang of helemaal naar Polles Keuken. Heel erg vreemd, maar misschien komt het wel omdat Fabula momenteel in onderhoud is. Daar gaan we het straks ook nog over hebben. Gaan we door richting Symbolica en ik had het vorige week al over een mooie veiling op de Japa-beurs. En ik weet nu uiteindelijk wat dat gekost heeft. Uiteindelijk heeft het €600 opgeleverd. Ja, ik vond het een beetje tegenvallen eerlijk gezegd. Maar je kreeg dus een overnachting in de Efteling, een exclusieve rondleiding achter de schermen bij Symbolica voor 4 personen. Nou, klonk toch wel als iets heel erg tofs. Ik was het net helemaal vergeten, maar de Efteling heeft eindelijk de langnek-serie in de schappen gelegd. Allerlei leuke merchandise, onder kussentjes, potloden, sokken, sjaals. Je kan het je zo gek niet bedenken. Vooral die nekkussentjes zijn erg grappig. Dat kan je allemaal halen bij de Eftelingen en op nog veel meer plekken in de Efteling. En ook nog een dingetje over de fotoboekjes. Want een tijdje geleden hadden we het over verkeerde fotoboekjes. Er stond een verkeerde print op, verkeerd jaar. Dus we hebben nu een heleboel oude fotoboekjes in de Efteling liggen. Er komt pas een nieuw fotoboekje zodra Dans Macabre opengaat en Efteling Grand Hotel. Nou, zijn ze bij Dans Macabre lekker bezig. Maar Efteling Grand Hotel, dat duurt nog iets langer. Dus wanneer het fotoboekje nou gaat komen, dat weet ik niet. Tot zover het Fantasierijk. Vind je dit nou leuk? Druk dan even op die abonneerknop. En dan gaan we nu lekker naar Sprookjesbos. Er is weer genoeg te melden in het Sprookjesbos en ik begin natuurlijk weer met Doornroosje, want hier gebeurt het meeste van het hele Sprookjesbos. Ze zijn natuurlijk nog steeds heel hard bezig. Het nieuwe pad ligt er grotendeels in. We zien hem aan één kant al liggen, aan de andere kant komt hij eraan. Dus ik verwacht dat deze volgende week wel open gaat zijn. En aan de andere kant zien we dat alle muurtjes verwijderd zijn aan de plek waar je vroeger aan de achterkant van het kasteeltje voorbij liep. Hier is alles weggehaald, dus wat ze hier gaan doen, dat weet ik niet. Maar ja, of dat het weer terug gaat komen, dat is natuurlijk de vraag. Er is ook nog een bijennest gevonden in Doornroosje. En dat hebben ze heel tactisch opgelost. Want ja, er werken hier heel veel mensen bij de Efteling. Dus de kans is natuurlijk aanwezig dat er iemand is die heel veel verstand heeft van bijen. Nou, en die hebben ze ook gewoon gevonden. Ingenieur Berno Lievers, die is gewoon bekend met bijen. En die heeft dus het bijennest weggehaald. Natuurlijk heel tof dat dat gewoon in eigen huis gebeurd is. Ze hebben een steiger opgebouwd en ze hebben een stukje uit de toren gehakt. En het bijennest is weggehaald en op een andere plek teruggezet buiten het park. Ik had het net al over de muren, maar aan de andere kant waar de muren nog wel staan hangt heel veel lint aan. Dus of dat dit gespaard gaat blijven, ja of nee,
Dat durf ik niet te zeggen. En nu we het toch over gespaard hebben, het gaat natuurlijk heel lang al over de bomen. Alle bomen zijn weg, een kaalslag. Dit is ook niet wat de Efteling had gewild. De Efteling had eigenlijk een plan geschreven om alle bomen te sparen. Maar helaas, toen ze begonnen bleek dus dat het niet haalbaar was en moesten ze toch de bomen weghalen. Dit is plan B geweest. Plan A was natuurlijk gewoon het behoud van, maar ja, het kon helaas niet. Dus het is ook niet de keuze van de Efteling geweest. We gaan door en we gaan richting Pinocchio. Maar bij Pinocchio is de koekoeksklok weer weg. Een tijdje geleden was hij ook al weg, toen was hij weer terug. Nu is hij weer weg. De eerste keer hing er een zakdoek overheen, nu hangt er een hoed. Ja, tactisch opgelost. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Wat ook weg is, is de zeemermin. De zeemermin is nu in onderhoud en ze hebben heel de zeemermin verwijderd van de rots waar ze normaal op zit. Ze zal waarschijnlijk geschilderd worden en natuurlijk ook het hele tafereeltje wordt opgeknapt, waaronder ook de straat voor de zeemermin. Als we doorlopen richting de wolf en de zeven geitjes, dan zagen we eerder deze week dat er een lamp kapot was in de slaapkamer, waardoor het hier heel donker was. Nou, ze hebben een bolletje gevonden, want dat doet het weer, dat hebben ze heel snel opgepakt. En er viel ook nog iets op tegenover Hans en Grietje. Er staat een container in de bosjes tegen de herautenmuur aan en ik heb die nog nooit eerder gezien. Ik weet niet of ze gesnoeid hebben of dat gewoon het blad van de bomen valt en dat hij er altijd al stond, maar hij leek mij nieuw en het leek ook heel kaal daar, dus wat daar gebeurt, geen idee. Ook zijn ze bezig met de Indische waterlelies. Indische waterlelies is in onderhoud geweest tot 5 oktober. En ook nog goed nieuws over de vaarkeer, want het water bij de vaarkeer werkt ook weer. Vorige week was het uit, dat staat nu weer aan. Er is ook nog iets nieuws in de Efteling, want ze hebben nu eindelijk weer een groot en een kleine cappuccino. Sinds de komst van de nieuwe koffiezetapparaten kon je niet meer kiezen. Dat kan nu tegenwoordig weer. Ik zag ook een foto van nieuwe bekers, maar ik denk dat het gewoon even tijdelijke bekers zijn. Want ik dacht eerst, oh, misschien zijn dat wel de nieuwe biologische bekers zonder plastic. Maar dat denk ik niet, want het staat nog steeds een icoontje op dat het schadelijk is. Dus ik verwacht dat het gewoon even tijdelijk was. Ja, en we gaan natuurlijk ook weer richting het einde van het jaar. En dat betekent dus ook dat er weer blokdagen aankomen. 2 en 3 december is er een blokdag en dit is een AWB-ledendag. Ook op 19 november is er een blokdag en op 19 december ook. Maar goed, tegen die tijd ga ik je dat allemaal vertellen. Geen zorgen. Oh, I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way, I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. We zijn weer aangeland in het Marenrijk, waar dat de onderhoudsmolen in volle toer is. We beginnen eventjes bij de gelaarsde kat. Want hier hebben ze natuurlijk tosties en alle lekkernijen. En afgelopen weken was die in onderhoud. Al lijkt het nog niet helemaal af. Het klein duimpje, die ontbreekt nog bovenop het gebouwtje. En ook het bordje, ja, dit ziet er gewoon nog steeds niet mooi uit. Verder hebben ze wel alles mooi gemaakt. Het fruit ziet er mooi uit, die kratten zien er goed uit. De muren zijn helemaal opnieuw gedaan. Alleen nog niet ingeschaduwd, want het is heel erg wit. Maar dat bordje, kom op man, dat ziet er toch niet uit. En het is al zo lang. Heel erg jammer. Ik had gehoopt dat het beter zou worden, maar helaas. We gaan door naar de Marskamer, want hier verkopen ze tegenwoordig het nieuwe boek van Ravelijn, Het bloed van de laatste draak. Vorige week uitgekomen, was heel leuk. We hebben hier met Paul van Loon een leuk middagje gehad. En hij is nu gewoon te koop. En er viel me nog iets anders op, want ze hebben dus een nieuw bordje. Ja, een nieuw bordje waar nieuw op staat. Snap je het nog? Je kunt het boek ook winnen. Er is een prijsvraag op de Efteling blog en die kun je 1 van de 10 boeken winnen van Het bloed van de laatste draak. Moet je dus eventjes de prijsvraag invullen en dan hoor jij uiterlijk 16 oktober of jij het boek gewonnen hebt. Dus ja, ik hoop het voor je mee. Gaan we naar Villa Volta. Villa Volta is vanaf maandag in onderhoud en het zal heel de week duren. Volgende week is die weer open. Het zal waarschijnlijk om kleine dingen gaan, maar ze zijn deze week alvast begonnen. Want er staat een steiger op het dak en dan zijn ze dus bezig met schilderwerkzaamheden. Wat ze binnen gaan doen, dat durf ik niet te zeggen, maar ik hoop dat de schilder ook even dat ene randje meeneemt. Want dit randje ziet er niet zo heel mooi uit. Gaan we door naar Kindervreugd, want bij Kindervreugd hebben ze de babygeis weggehaald. Beetje bij beetje gaan alle geizen in onderhoud. Nee, Neltje en Tijltje is al in onderhoud geweest, hier op het Antropiekplein is die al in onderhoud geweest. En nu in Kindervreugd is die ook weg. Ik had ook nog een goed dingetje uit Droomvlucht, want het elfje waarvan de vleugeltjes niet werkte, die doet het weer. Had waarschijnlijk een update, hebben we allemaal alles. Gaan we naar het volk van Laaf. Die zijn ze nog steeds bezig met het riool of met het water. Ergens gaat het niet lekker. Afgelopen week lagen de zakken in het lavelaak en hebben ze een soort van dammetje gebouwd. En stonden ook die stapstenen helemaal onder water en waren ze ook nog steeds bezig om in het riool te kijken. Dus ergens wil het niet helemaal lukken daar ook en gaat het niet helemaal lekker. Gaan we naar het Antropiekplein. Hier is een lantaarnpaal kapot gegaan, dus hier moet even naar gekeken worden. En ze zijn druk bezig met smitje. Ze zijn het hout aan het weghalen boven het tafereeltje. Misschien is het rot, ik durf het niet te zeggen. En ze hebben ook de schilderwerkzaamheden afgerond bij Den Suikerbuik. Dus dat is natuurlijk heel erg fijn. Kun je weer een ijsje halen.
Ook nog goed nieuws vanuit het Efteling Museum, want de Beamer die doet het ook weer. En er komt ook weer een Unox-dag aan. Ja, dat is pas in 21 januari, dus het is nog heel ver weg. Maar je kan 4 tickets winnen voor de Efteling, voor die dag. Moet je een Unox-ding kopen in de supermarkt en dan maak je dus kans. Volgens mij is de actie nog niet van start gegaan, maar het komt er dus wel aan, dus hou het goed in de gaten. Aangekomen in het Reizenrijk en dan duiken we toch weer eventjes naar Jokie het strandfeest. Het wordt wel steeds leger, dat moet ik zeggen. Ze hebben nu de picknickbanken opgestapeld en ook als we in de pagode zitten zien we dus dat het veld nu bijna helemaal leeg is. Maar goed, alle huisjes en alle dingen die staan er nu nog steeds, dus ja, ik weet het ook niet. Volgende week nemen we gewoon weer een kijkje en dan zien we of dat de picknickbanken weggehaald zijn misschien. Het kan allemaal. Ja, dan duiken we toch de duisternis van de vogelrok in, want er zijn heel veel toffe foto's verschenen over de binnenkant van de vogelrok. Dingen die we nog nooit eerder gezien hebben, want het was altijd een beetje een mysterie hoe dat het daar binnen uitzag. Maar nu weten we dus eigenlijk alles wat daar binnen te vinden is. Het baanverloop zien we, bijvoorbeeld de valbeveiliging op de lifthill. Maar we zien bijvoorbeeld ook de vogelrok waar we langs suizen. Die staat op een plateautje en er zit zelfs een beetje afwerking aan de onderkant. Iets wat ik nog nooit gezien heb, want het is natuurlijk aardonker als je daar naar beneden gaat. Maar wel heel tof om dat mee te maken. Wat me ook opviel was dat de slangenkop eigenlijk pal naast de lifthill zit. En ja, ik heb dat eigenlijk nooit beseft dat het daar zit. Want ja, je gaat alle kanten op, maar je komt dus gewoon weer uit waar je begint. Ook zien we de gieren die je bij de lifthill ziet. Die hangen gewoon aan het dak met stalen kabels. Ja, hoe makkelijk kan je het hebben? En we zien zelfs de oude ramen zitten waar vroeger de wachtrij langs liep. Ja, hier kon je naar binnen kijken. Maar dat is al heel lang geleden. Dat heb ik persoonlijk nooit echt meegemaakt. Verder zien we ook een foto van de remise. De plek waar de treinen opgeslagen staan of dat ze onderhoud krijgen. Maar er is nog een foto verschenen, want er is ook een gigantische foto van Vogelrok zelf verschenen. Op de hele grote steiger aan de voorkant. Ja, hij is helemaal weggewerkt. En op deze manier ziet het er toch net even wat netter uit. Ik heb hem laten vertellen dat de steiger een stuk groter geworden is om hem helemaal mooi vlak te krijgen, zodat die poster eroverheen kan. En we zien dus ook onderaan die twee openingen bij de in- en de uitgang. En ja, het is nu eigenlijk wel een beetje onofficieel bevestigd dat dit voorlopig even blijft staan. En dat vanaf de 27e Vogelrok weer geopend gaat zijn met deze constructie eromheen. Want laten we eerlijk zijn, voor 2 weken zo'n gigantisch doek neerzetten, dat zou natuurlijk niet logisch zijn. Verder zijn ze op het dak heel hard bezig met het nieuwe riet. Het oude riet, dat is natuurlijk allemaal afgehaald. Er zit een heel groot zeil of heel veel zeilen zitten om het dak heen. En ja, ze zijn nu dus heel druk bezig om het nieuwe riet erop te leggen. Heel erg wit, maar dat kleurt vanzelf weer goed. Dat zien we bij het Huis van de Vijf Zintuigen ook. Daar zien we ook helemaal niks meer van. Nou, we moeten nog heel even geduld hebben. Tot 27 oktober is die dicht. Laten we hopen dat hij dan weer open gaat. Weliswaar met doek, maar goed, dat maakt verder niet uit. Gaan we naar de Gondoletta. Daar is afgelopen week een soort van ongelukje gebeurd. Er is een kindje uit een bootje gevallen en die was zeiknat. Gelukkig is er niets gebeurd. Het kindje zat gewoon in de boot, kleding uitgewrongen en alles prima. Maar het had natuurlijk heel erg verkeerd af kunnen lopen. Want onder de boot zit een stalen kabel die voortgetrokken wordt. En als het kindje ergens in die kabel terechtgekomen, ja, dat wil je gewoon, nee, dat wil je het niet over hebben. Maar het is gelukkig goed afgelopen, kindje is weer droog, hoop ik, en ja, niemand gewond geraakt. Nou, ik zei het vorige week ook al, maar ik benoem het nog even een keer, hou er rekening mee. Er zijn vakanties begonnen in Duitsland en vanaf 14 oktober komen er ook vakanties bij vanuit Nederland. Dat betekent dat het heel druk gaat worden in de Efteling, dat merk je nu al een beetje. En België, die gaat natuurlijk ook vakantie krijgen, maar dat is pas aan het einde van oktober. Maar goed, hou dit in de gaten als je naartoe komt, het kan potentieel heel druk zijn. En natuurlijk is 29 oktober de Efteling en Antropiek verzamelbeurs. Hij is van 10 tot 4 middags in de Voorstevenne in Drunen. Entree is helemaal gratis. Ik ben er ook met mijn nieuwe pin. Nog even wat informatie die ik vorige week niet benoemd heb. Er zijn 350 exemplaren in totaal. Hij gaat 7,5 euro kosten en ik hoop je daar te zien. Ja, doet hij het? Doet hij het nu wel? Oké, ja, vorige week had ik ineens geen audio. Foutje, kan gebeuren. We gaan het hebben over het Ruigrijk en ik begin bij de traptreintjes. Bij de traptreintjes hebben ze nu de wijzers op de klok ook teruggeplaatst. Dus nu is het helemaal klaar.
En dat werkt ook nog, want de tijd klopt ook toen ik daar stond. Dat is natuurlijk heel erg fijn. Ook is het mannetje weer actief die de spoorbomen open en dicht doet. Ook een tijdje kapot geweest. Dit werkt allemaal weer, dus ja, alleen maar goed. Gaan we helemaal naar Station de Oost. Bij Station de Oost hebben ze een nieuw bordje opgehangen bij de wachtruimte eerste klas. Zodat je nu kan zien waar dat de wachtrij was. Blijkbaar was hier wat onduidelijkheid over, dus ja, dat is hiermee opgelost. Hopen we dan. En er was ook nog iets voorgevallen bij de trein. Want afgelopen week is de trein stopgezet in de bocht bij de Python. En zijn er een aantal kinderen uit de trein gezet, of jeugd in dat geval. Ja, die hebben zich blijkbaar misdragen. En de Efteling heeft daar goed tegen opgetreden. Heeft de trein stopgezet en heeft ze vriendelijk verzocht de trein te verlaten. Dan heb je het denk ik wel heel bond gemaakt, maar goed, goed dat die tegen opgetreden wordt. En ik had het vorige week al over een sinkhole bij de Vliegende Hollander, dat het daarom een hek stond. Maar er schijnen dus ook meer tonnen te staan dan eerst. Dat was mij persoonlijk niet opgevallen, maar goed, ik geloof het gelijk. Dus bij deze meer tonnen bij de Vliegende Hollander. En er was afgelopen week ook weer een onderzoek van de Raad der Wijzen. En ze gingen kijken wat voor rapportcijfer jij de attracties geeft hier in de Efteling. Het was een best lang onderzoek. En uiteindelijk zijn er een aantal dingen voorbij gekomen. Heel veel attracties. Maar zo onder ook de oude Tuffer. Met de oude autootjes. Ja, een beetje een verouderde foto. En ook Baron 1998. Ik weet niet waar die staat, maar niet in de Efteling. Dus dat is wel een beetje slordig. Verder was de Efteling ook weer op televisie afgelopen week op SBS 6 om precies te zijn. Ja, de familie Meiland is van afgelopen zomer naar de Efteling geweest. En dat konden we zien. Ja, je moet het leuk vinden. Afgelopen zomer was er ook een speciale avond voor personeel die de Anton Pieck gedachtegoed stimuleerde. Het werd gehouden in het Stoomcarouseltheater en er kwamen dus een aantal mensen spreken. Waaronder de achterkleinzoon van Anton Pieck en ook de curator van het Anton Pieck Museum. Zo werd de gedachtegoed van Anton Pieck weer goed duidelijk gemaakt aan het personeel. Zodat mensen ook weten waarvoor ze werken en waarom ze werken. Heel goed dat dat goed in het vaandel gehouden wordt. Sander de Bruin is ook nog even langs geweest om een praatje te houden. Ja, het is belangrijk dat we dat goed in de gaten houden. Het is ook belangrijk voor vernieuwing en ik vind dat ze dat tegenwoordig heel goed doen. En hou ook in de gaten, ik zei het vorige week ook al, maar wij als ambassadeurs komen er weer aan op 13 oktober. En dat houdt dus in dat de Efteling al eerder sluit. Ja, eigenlijk niet, maar de wachtrijen van de attracties gaan eerder dicht. Attracties zijn om 6 uur leeg in plaats van om 6 uur nog aansluiten. Dus ga je hier naartoe in die periode, hou er dan rekening mee, want s'avonds is hier een speciaal evenement uitsluitend voor nodig. Ze zijn weer flink aan de bak bij Dans Macabre hier in het Anderrijk. Ze hebben ze dus ook de poort ingeschaduwd. Eerst zat er een hele stallage omheen, maar dat is nu allemaal weg. En we zien dus heel die poort waar we zo meteen dus de binnentuin mee gaan betreden. Ook die duivelkop die bovenin zit, alles is met groen met van dat mos bewerkt. Ziet er gewoon heel erg tof uit. Dat geldt ook voor het kerkhof, die is natuurlijk ook helemaal groen. Bovenop de graftombe van Jozef zien we ook een paar ornamenten zitten. Dus de eerste afwerking is al begonnen. En dat geldt natuurlijk ook voor het gebouw. Want de uitgang van het gebouw, dat wordt hetzelfde vormgegeven als wat vroeger de ingang was van het spookslot. En de eerste contouren hiervan kunnen we al een beetje zien. En dat is natuurlijk heel erg vet. Dit gaat uiteindelijk een giftshop worden, want ja, hè, exit through the giftshop, dat gaan ze hier wel toepassen. Ja, het ruwe werk wordt nou steeds minder en we gaan steeds meer details zien. Zo zagen we ook een mooie deur en zien we ook een afdakje ergens op de bouwplaats. Maar goed, dat ruwbouw is bovenin nog steeds wel flink bezig. Ze hebben hem nu helemaal rondom af. Overal staan betonnen wanden en er zit nu ook hout tegenaan. Maar ja, dat zal wel, daar zullen ze wel iets mee doen. Ik durf het niet te zeggen. Maar ik vind ook wel dat ze heel veel doorgemetseld hebben afgelopen week. Want alles is wel echt een heel stuk hoger dan dat het vorige week was. Top! Al die bogen waar al die sluitstenen in gemetseld zitten, die zijn ook grotendeels klaar. Afgelopen week was er ook een persvoorlichting op de bouwplaats. Helaas was ik niet uitgenodigd, maar ja, je kan niet alles hebben. En ik heb ook een tijdje geleden een filmploeg gezien op de bouwplaats. En ja, daar komt natuurlijk een nieuwe making-of aan. En hou het in de gaten, dit gaat sneller zijn dan dat je denkt. Neem ook weer een kijkje bij In den Zwarte Kat, want ik had het een tijdje geleden erover dat de vriezer kapot was. Dat bleek niet helemaal waar te zijn. Het was in die periode heel erg warm, dus er werd heel veel ijs gegeten en die deur ging dus heel vaak open en dicht, waardoor de vriezer het niet aangekoeld kreeg. Ja, dat kan natuurlijk gewoon. En het koffiezetapparaat, die was ook helemaal niet kapot. Nee, ze hadden er maar één aangezet om zo verspilling tegen te gaan. Dat is natuurlijk heel erg mooi. Er zijn ook nieuwe items bij In den Zwarte Kat. Ze hebben tegenwoordig sozijzenbroodjes, frikandelbroodjes en croissantjes. Vorige week liet ik ook zien dat ze de frisdrank en de etenswaren ongewisseld hadden in de vitrines. En hebben ze nu ook de bordjes
van omgedraaid. Dus ja, dit is hier om te blijven. Gaan we nog even verder kijken in het andere rijk, want er is een tijdje geleden een vergunning aangevraagd voor nieuwe rotsen bij de Piranha. Want aan het einde van het jaar gaat hij in flink onderhoud. Nou, goed nieuws, want de vergunning is afgeleverd, dus ze kunnen gaan beginnen. Tenminste, als ze zover zijn. Gaan we ook door en zien we dus dat ze de vogeltjes weer teruggeplaatst hebben op de horecapuntjes. Een tijdje geleden is hier onderhoud aan uitgevoerd, toen waren ze weg, maar ze zijn weer terug. Fijn. Ook zijn ze bezig met baggerwerkzaamheden bij de Carpervijver, die is op dit moment eventjes afgesloten. En ze hebben de steiger aan de achterkant van het Fata Morgana Paleis weggehaald en die staat nu aan de voorkant. En hier zijn ze druk bezig om die blauwe boog helemaal te schuren en die zal waarschijnlijk helemaal opgeknapt worden. Dus dat gaat er zo meteen weer top uitzien. Er was afgelopen week nog een bizarre vertoning in de Efteling, want Spider-Man liep hier rond. Ja, het bleek te gaan op een vrijgezellenstunt, maar ja, het was natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Want mensen dachten dus dat die Spider-Man hier daadwerkelijk hoorde. Dus uiteindelijk moest het pak uit, maar goed, het is allemaal goed afgelopen. Niks aan de hand, maar wel een hele toffe actie. Ja, en Fabula was afgelopen week ook in onderhoud. Die is als goed is weer open, aanstaande maandag. Wat er nou precies gebeurt binnen, dat durf ik niet te zeggen, want op dit moment is die wel in onderhoud. Maar Fabula's etenrestaurant, wereldrestaurant, die is wel op dit moment dicht. Je kan er dus ook niet heen vanaf het Fantasierijk, het zijn allemaal hekken. Ja, en wat er verder gebeurt, daar gaan we volgende week eens even een kijkje naar nemen. Maar ik verwacht niet al te gek veel. Toen kwam ik tot de conclusie dat ik het helemaal niet over de nieuwe pins gehad heb die de Efteling heeft uitgegeven. Efteling heeft 7 nieuwe Fata Morgana pins uitgegeven en dat hebben ze op een best wel speciale manier gedaan, want alle pins zitten in een zakje en je weet niet welke pin je koopt. Dus je loopt dus de kans dat je dubbele pins gaat kopen en dit stimuleert het weer om te gaan ruilen met elkaar. Op zich vind ik dat een heel tof initiatief, zorgt dat mensen een beetje verbonden raken met elkaar. Pins kosten 6 euro per stuk en ja, je hebt dus kans dat je dubbele koopt. En ik hoop voor je dat je iemand kent die ook pins spaart waarmee je kan ruilen. Want ken je ze niet, Efteling faciliteert het niet. Maar daar heb ik toch wel een kleine oplossing voor, want misschien heb je het al gehoord, maar ik heb een eigen Discord server. Heb je nou pins die je dubbel hebt, ga dan in mijn Discord server en zoek iemand die hem ook heeft. Ik weet zeker dat je iemand gaat vinden, want er zijn 1600 leden in de Discord. En er is echt wel iemand die jou kan helpen met de juiste pins vinden. Dus wil je graag lid worden van de Discord server? Check dan even de link in de omschrijving. Zou heel erg tof zijn. Goed, hierbij kom ik alsnog aan het einde van deze video. Vond je het nou een toffe video? Geef dan even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. En ik ben ook wel benieuwd, wat vind jij van die foto's van de vogelrok? Had jij het zo verwacht of had je het anders verwacht? Laat het even weten in de reacties. En wil je nou nog meer zien? Check dan even deze video's hierboven. We zijn lekker bezig giezelen op allerlei Halloween events. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.